stopletten ook komt, hè? Nee, dat ook niet. Dit is het. Zo'n wat hier in de patat. Hoe is dat? Dat is prachtig. Elke dag weer roos. Nou, dat is mooi toch? Maar hoe kan je elke dag naar ons zijn? Nou, jij net elke dag dezelfde klant, hoop ik toch? Komt ik niet goed? Nee, maar die klant net, nee. Nee, daarom. Dus je hebt elke dag, je bent wel met dezelfde dingen bezig, maar je hebt altijd nog een meisje. Haast altijd nog een meisje. Ja. Nou, dat is mooi toch? Geweldig. Als liedjonkje kwamen we weer banen. Ja, En dit jonkje. patatjes, jelly, ijskoos, citroensnoepjes. Ja. Ze past op uw kleren dat we even te zwemmen gingen midden in de nacht. Maar dat mochten we net zeggen. Nee, het zwembad weer vlakbij. Dat is nog de supermarkt. Oké. Weer een zwembad en dan brachten ze de kleren en dan roemden ze hun pelotonkie, komen ze daarheen. Nou, Kom we tot prikkeltriet kroepen. ja. Ze En hebben dan je in de nacht zwemmen. ja. En dan pakte de politie de kleren. Moesten ze bij het politiebureau bij. Ja, maar dat kent dan net. Nou, mocht wel even. Je bent maar het net pakken, nou, dat is voor mij ook binnen. Oh ja. Ja, dat mag net. Dat is helemaal prachtig. Nou, en weer maar groepjes. Ja, helemaal leuk. Ja. Mooi tientje al gewoon. Ja? En nou nog, wanneer je nou kijkt waar is tien is, nou dan altijd aan. Ja. Donsdiekte, dat is altijd aan de dag. Ja, stekjedag. Ja. Helemaal prachtig, ja. En in die had ik wat verloren in die 22 hier? Eigenlijk niks. Het ziet er nog precies hetzelfde uit als 22 juli. Nou, nee, net eerlijk. Nou, gelukkig nog. Ja, en de koeling in de ruut, hè. Oh, maar ja. Maar verder redelijk, ja. Het jet eraan, hoor, had je zo'n gewoon niet hetzelfde. Maar dit was aan, in principe. Ja. Ja. Maar joh, waren je alleen nog toch? Ja, ik ben niet alleen, ja. Maar hier dat net ons hebben we dan? Nee. Nee. Ik heb de volle tune. Ga maar zo'n hier in de horeca werken, dan zit ook wel, dan hoeft het net over. Nee. Ik ben zo blij genoeg, ja. Maar in dat zak kom je hier dan meer dingen in? Nou, soms wel, ja. Ja. Wat dan bijvoorbeeld? Nou, relaties uitgaan, of mensen met ziekte en zulke grappen, ja. Ja, dat gebeurt wel eens, ja. En dat is net altijd even leuk voor zelf. Nee. Nee. Dus dan denk ik, ik ben mooi kachelie mooi met mijn oudje. Muziekje wat gewoon in lekker een huisje en klaar is Kees. Ik vind het wel best. Goeie. Goeie. Wat ben je aan man? Ik heb de famkes uit school al. Maar ik moet thuiskomen, hè? Ja, dat was zo handig zelf. Ja. Ja, dan was het biatje en dan hadden ze wat oneenigheid. Oh. Van, maar we nou eerst naar huis of maar we eerst even vrij. Ja, en als het net kan, dan brengen we jullie in de auto thuis. Ja, zo werd het allemaal alleen wat oplost dan. En had hij er zelf nog wat over te zeggen of voer je ook gewoon orders uit? Nou, ik moet ze meestal wat uitvoeren. Oké. Maar een pittige dame dus. Ja. Ja, Nou, dit is uw middelste dochter. Oké. Dan gaan we thuis naar een jonkje. Oké. Die, Ah, wat Katja. Dus dan ben ik blij dat dat een jonkje bleek te wezen. wat zei je? Dus dan ben ik blij dat dat een jonkje was. Ja. Ja, inderdaad. Dat zien we net daar. Nee? Nou, dat is altijd weer een cadeau. Je dacht dat zullen we weer een famke komen? Die gedachten die hebben we wel eens besloten. En doordat een jonkje weer de blitzje wel alleen maar groter. Ja. Ja. Maar goed, hier waren famke geweest dan hier de pret er net minder op was. Nee, is dat is heel lief van jou dat je dat zo even zegt. Ik heb nu ruim 22.000 verschillende theezakjes. En waar binnen al die theepoetsjes?
Ik heb ze hier in de kast. Alles staat hier netjes van A tot Z hebben we dat hier in de kast staan. Hier heb ik bijvoorbeeld een hele mooie map. Hier zit alleen dit is alleen de map van Pickwick. Dus hoeveel zouden daarvan zijn? Pickwick hebben er meer dan 1000. Meer dan 1000 alleen van Pickwick. Allemaal dus verschillende zakjes. Nou, we hebben uit Tsjechië, veel uit Duitsland, uit Canada, eigenlijk overal vandaan. Ik ruil eigenlijk met mensen over de hele wereld zo'n beetje. Maar we gaan ook wel eens naar een ruilbeurs toe. Dus in de hele wereld binnen de meesten dwanden maar het sammeling van theepoetsjes? Ja, honderden. Ja, mannen en vrouwen, ja. Dus jou ben ik maar druk met de theepoetsjes? Ja, op een gegeven moment dan ga je er ook mee beginnen. Dus je hebt het virus ik wat oorgekregen? Ja, eigenlijk wel. Ik ben ermee besmet. Ja, prachtig. Ja. En ik vind het ook gewoon leuk om te doen. Totdat die af is en dan lijst hij hem in. We hebben er heel wat er hangen. Dus dit is de voorraad? Dit is de voorraad, ja. Ja. Hier zoeken we alle zakjes uit als we een mooie mandala gaan maken. Wat zoek je voor kleur? Ja, wat paars of... Hier heb je paars. Deze is een hele mooie paarse. Deze dit is ook een hele mooie serie. Dit is een mooie paarse. Kun je die misschien wel gebruiken? Paars. Het is heel kleurig, al die mooie fleurige kleurtjes. Ik hou van kleur. Ik ben echt een kleurenmens. Nee, ik kan me voorstellen dat de baas van Pickwick dit ook wel leuk zou vinden. Ja, dat zou ik ook denken, ja. Heeft u hem wel eens uitgenodigd? Nee, ik zou niet weten wie dat zou zijn, de baas van Pickwick.